This is Chantel alongside the Amsterdam Klezmer Band in a Bukovina Club style. Opgenomen, man. Yo, ik heb een minuut. Heb je nog een minuut? Ja, dit is eng, man. Ik word opgenomen. Ja. Oh, je staat praten maar Fries. Oh, ik zal in Fries praten. Jawel. Jawel. Hey, sorry hè, maar zij is Gronings, dus je kan het Fries praten. Oh, dit is een cameraman, denk ik. Rianne? Ja. Ik heb nog 20 seconden. Oh. Ja, weet ik niet, dan houd je op. Maar dit komt volgens mij op internet. Even kijken. Wat is een ding? Je staat op. Hallo. Wat? Wat? Nee. Oh, hallo. You got to stop stingy, source of the problems, that's the origin. You got to push that